Dit is een podcast van Human voor NPO Luister. Je wordt gevormd door je verleden. Om mezelf te leren kennen moet ik mijn vader kennen. Maar wie ben je als je dat verleden niet kent? Ik weet het niet, Frans. Ik weet niks over mijn leven. Diep onder de Limburgse grond ligt een megalomaan gangenstelsel. We hebben allemaal zijgangen. Dan hebben we de galerij, dan hebben we de pijlers. Dit gaat over misschien wel meer dan 20.000 kilometer. Ooit werd hier, rond die steenkolenmijnen, een samenleving bedacht. Op de tekentafel. In het uiterste zuiden van ons land ligt een kostbaar bezit. Eigendom van het gehele Nederlandse volk. Die samenleving bloeide. Rijk, dapper en trots. Staatsmijnen in Limburg. Maar ook streng. Jouw vader was mijnwerker, dus jij werd ook mijnwerker. Beklemmend. De arbeidersbuurten, maar die heten dus in Limburg kolonie. Onderdrukkend zelfs. Er werd vanuit Den Haag op dezelfde manier naar gekeken. Zuid-Limburg was ineens een wingewest, een wingebied. Alles was mijn. Iedereen was mijn. Daar was allemaal over nagedacht. Zodat Nederland zich kon warmen aan de kolen uit Limburg. Maar waar is dat rijke verleden gebleven? Alles verloederd, alle wijken. Waarom werd er zo lang over gezwegen? Dat is echt wel symbolisch voor hoe die geschiedenis echt is weggestopt. Emil Sarkovic, zoon van een Poolse arbeidsmigrant, wil dat weten. Niet schrikken. Want ook zijn vader, oud-mijnwerker, zweeg over zijn verleden. Ik zie mijn moeder de deur openmaken en toen wist ik het. Dit is echt waar. Nu Emil een hoofdrol gaat spelen in een theaterspektakel over die mijngeschiedenis, breekt alles open. Ik volg hem, richting première en richting verlossing. De dingen zijn gebeurd. Want in de duisternis van de verlaten koel ontdekt Emil iets schokkends. Wat is dat? Over zijn vader en over zichzelf. Schot dat ze dood was in ene keer. En ondertussen leren jij en ik te kijken naar een stukje vaderlandse geschiedenis dat veel te lang onder het stuf heeft gelegen. Piep, piep, hoera. Geïnspireerd op Marcia Luitens prijswinnende boek maakte ik, Frans Pollux, een podcastserie. Ik heb een ruzie. Hebben ze ruzie? Spannend, aangrijpend en leerzaam. Al zeg ik het zelf. Het is een vechtpartij hier. Hoe een hele streek zichzelf opnieuw uitvindt. Het is gezond omdat het je leert wie je bent. En een man dat ook probeert te doen. Het geluk van Limburg Entschuldigung, en Emil. maar deze duif is dood. Vanaf 8 september bij NPO Luister.